De 34 huizen in de Geelgorstritten en de Noorderdweststritten binnen zo'n 100 jaar bouwd. In de een van de jaren had er wel wat renovatieplak voen, maar de stiel is dezelfde bleum. Sloop giet de bewoners on het het. Het is een stukje Oud-Drachten. En Oud-Drachten, het meeste wordt al sloopt, dus er bloedt eigenlijk niks van Oud-Drachten over. We zijn 26 jaar en ik ga echt toch te meer oud te worden. Ja, dat vind ik heel erg jammer. Ja, niks oud in Drachten bloedt oud. En we willen graag dat het oud bloedt. Het gaat de bewoners net alleen om het behoud van een oud stukje Drachten. Een grutpad reikt ik haar meer dan 30 meter diepe tuin kwijt. Accolade wil daar nieuwe huizen opzetten. En verskate inwoners hebben haar een huis in de een van de jaren in Greven opknapt. Ik had iets zijn, ik vroeg ze net weg, ik wil je blijven. En dan ben je verplicht om eruit te gaan en dat vind ik heel erg. Ik ga er nachten wekken van lijn. Het wichtigste wapen om de sloop te keren is dat nevens de wet 70% van de bewoners van nijbouw wezen moet. In de buurt is een enquête gehouden. En daaruit blijkt dat er nog een meerderheid van de huurders tegen de sloop is. Dat kan heus wel dat ze renoveren en ze goed doorgaan. Ik begreep het hele verhaal net. Ze moeten gewoon opknapt worden en dan, ze willen 0 op de meter hebben. En 0 op de meter dat houdt in, van boeten uit kerst ik isolatie doen en zonnepanelen op dak en alles. Accolade bepraat de plan bij de bewoners in de kantine van de Woningbouwvereniging in Drachten.